Kernenergie hoeft helemaal niet gevaarlijk te zijn. Maar je moet natuurlijk wel heel goed opletten dat je dat nauwlettend controleert. Dat daar de juiste mensen naar kijken. En we hebben met onze nucleaire waakhond, het FANC, die kijkt daar nauwlettend op toe dat dat allemaal op de best mogelijke manier gebeurt. Dat is het absolute garantie dat het op een veilige manier kan gebeuren. Want als wij zouden vinden dat onze kerncentrales niet veilig zijn, ja, dan zouden ze voor ons onmiddellijk moeten gesloten worden. Maar we stellen vast dat die controle goed gebeurt en dat die dingen ook heel veilig zijn. Dan denken wij dat onze kerncentrales absoluut niks zijn om bang van te hebben.